In de poll las ik dat heel veel mensen video's willen zien over de tarot. Voornamelijk de Engelstalige abonnees, die willen dit heel graag zien. En ga ik zeker voor hun maken. En er zijn ook een aantal Nederlandse abonnees die dit hebben gezegd. En voor hen ga ik dit natuurlijk ook maken. En wie weet heb jij er ook wel heel veel plezier van. Deze feestelijke bosbloemen heb ik van mijn eigen mannetje gekregen. Het is bijna Pasen en hij vond het leuk om deze bloemen aan mij te geven. Goed, we gaan beginnen. Ja, nou, eigenlijk hetzelfde als eerst. Ik heb gevraagd, wat vinden jullie leuk om te zien in de poll? En ik kreeg heel veel respons van de tarot. Dat jullie het heel leuk vinden om iets van de tarot te zien en iets van de tarot te leren. Nou, dat komt mooi uit. Ik ben er ook mee begonnen. Dus ik ga dat ook aan jullie uitleggen hoe dat gaat. Dus uit hoeveel kaarten bestaat een tarotdeck? Nou, de tarot die bestaat uit 78 kaarten. Dus de tarot bestaat uit 78 kaarten. 22 kaarten van de grote arcana. En 56 kaarten van de kleine arcana. Dus dit is de grote arcana. Ik zal het laten zien. Dit is de grote arcana. De grote dingen in het leven. De levensgebeurtenissen. De belangrijke levensgebeurtenissen. De grote arcana, dat is kaart 0 tot en met 21. Dus bij elkaar 22 kaarten. Dan heb je de kleine arcana. Die bestaat uit groepjes van 10. Dus 10, 10, 10, 10, 40. Maar ze bestaan ook uit hofkaarten. En die horen dan bij de kleine arcana. De kleine arcana bestaat uit de staven. Bestaat uit de bokalen. Bestaat uit de zwaarden. Bestaat uit de munten. En bij de munten hebben ze het ook wel over pentakels. Maar ik zeg altijd gewoon munten. Dat vind ik makkelijker. Dus de grote arcana die vertelt welke psychologische ontwikkelingen je doormaakt. En de hofkaarten bestaan dan uit schildknapen. Dat zijn deze. Ze worden ook wel eens pages genoemd. De staven, de bokalen, zwaarden en de munten. En je hebt dan de ridders. Ook weer hetzelfde. Staven, bokalen, zwaarden en munten. En de koningin natuurlijk. De koningin van de staven, bokalen, zwaarden en de munten. En als laatste de koning. De koning van de staven, de bokalen, de zwaarden en de munten ook weer. Nou. Staven, die staan voor vuur. De bokalen staan voor water. Dus de bokalen staan voor water. Dat zie je ook eigenlijk hier al op staan. Dit is eigenlijk ook al een soort vuurtje wat je ziet hier. Weet je ziet een soort van rookas. De zwaarden, die staan voor lucht. En de munten staan voor aarde. Ook wel fijn om even te noemen. Nou ja, goed, wat ik al zei, de grote arcana, die zijn hele belangrijke kaarten, bestaan voor innerlijke opdrachten, psychologische ontwikkeling doormaken en voor jouw hogere zelf. Dus betekenis voor je hogere zelf. En levensopdrachten heeft het ook mee te maken. Kleine arcana is vaak de omstandigheden die jou overkomen. En de hofkaarten die kunnen staan voor personen. Sommige tarotlezeressen doen dit niet. Die zeggen alleen nee, het gaat niet over personen. En sommigen doen het wel. Dus het is maar net wat jij wil. Ik heb daar hele verschillende verhalen over gehoord en gelezen. Ga ik het wel doen. Zelf doe ik het wel. Om daar ook personen in te laten zijn. Omdat
ja, dat heb ik ook met de Lenormand. Dus dat vind ik wel zo fijn om dat door te voeren naar de tarot. Dus ik zeg dan, dit staat voor personen. Het kan ook staan voor karaktereigenschappen en ook voor jouw gedrag. Dus dit is echt wel een kaart waar je mee gedrag of karaktereigenschappen van iemand anders of van jezelf kan gaan readen. Om het zo meer duidelijkheid te krijgen. Dit is even in het kort hoe het gaat en hoe het is. En dan weet je in ieder geval het begin van de kaarten. En wat het een beetje inhoudt. Dus tot de volgende keer weer.